Een snelstromende rivier of een klein beekje. Overal waar water is, wemelt het van het leven. Maar in de natuur is het eten of gegeten worden. Dus hoe kun je als klein insect overleven in een wereld vol gevaren? Nou, jezelf heel goed verstoppen. Daarom moet je soms extra goed kijken om al die bijzondere diertjes te kunnen zien. En er is een insect die zich wel heel goed heeft aangepast. Het enige wat hij nodig heeft, steentjes en lijm. Als een ware architect gebruikt hij kleine steentjes, plantjes en allerlei andere materialen om een huisje te bouwen. En hierdoor is hij niet alleen bijzonder goed gecamoufleerd, het is vooral een harnas dat hem beschermt tegen allerlei roofdieren. Dit is de kookwuiver. Een waar meesterwerkje van evolutie, want dit diertje heeft iets uitgevonden wat voor mensen nog een waar raadsel is. Lijm die onder water blijft plakken. Kookwuivers zijn eigenlijk de larven van de schietmot. En het grootste deel van hun leven zit ze onder water. Hier vliegt het voedsel ze letterlijk voorbij. Een waar paradijs. Of toch niet? Hongerige vissen liggen op de loer. En om te overleven bouwt de kookwuiver een soort harnas, zodat hij als een tank over de bodem kan lopen. Als er gevaar is, trekt hij zich terug in zijn koker en bedekt de uitgang met zijn zwaar bepanzerde kop. Maar bouwen van zo'n kokertje, dat is nog niet zo simpel. Deze kieskeurige insecten zoeken naar de perfecte steentjes en takjes om ze dan als puzzelstukjes in elkaar te bouwen. En hun lijmpistool, die zit onder hun kin. Uit een speciale klier persen ze een kleverige zijdedraad en hiermee maken ze dan een kleverig web waar steentjes, zandkorrels en allerlei ander spul in kan blijven plakken. Zoals alle insecten moet ook de kookwuiver zijn huid vervellen om te kunnen groeien. Dit doet hij allemaal in zijn kokertje en bij elke vervelling wordt de larve ietsjes groter. En gelukkig rekt ook het kokertje een beetje mee. Maar om een volwassen schietmot te kunnen worden, zal je moeten verpoppen. En hierbij verandert de kookwuiver volledig van gedaante, iets wat we ook wel holometabool noemen. Eerst timmeren ze hun kokertje helemaal dicht en bekleden zichzelf dan met een kokonnetje van zijdedraden. De pop drijft dan langzaam naar het wateroppervlak. En als het dan eindelijk zover is, bijt de schietmot een kokonnetje kapot en kruipt hij naar buiten. Hij heeft nu zijn zelfgebouwde panzer ingeruild voor gloednieuwe vleugels. We kunnen nog heel veel leren van deze bijzondere insecten. De kookwuivers met hun klevende lijmdraden zijn een perfect voorbeeld van hoe evolutie bizarre oplossingen heeft gevonden voor alledaagse problemen. Bijvoorbeeld, hoe kun je jezelf het beste verstoppen? Nou, gewoon in je zelfgebouwde panzer. Leuk dat je hebt gekeken naar deze aflevering van BioVlog Wild. Vond je deze kookwuivers ook zo bijzonder? Op BioVlog Wild kun je nog veel meer bizarre dierenfilmpjes kijken. Dus vond je het leuk? Abonneer! Laat een berichtje achter in de comments met jouw favoriete dier en dan zien we jullie de volgende keer.